Welkom bij de Edda in het Wild. Mijn naam is Willem Skooster en ik neem je in 8 video's mee naar de wonderwereld van de Noordse mythologie. Zodat die onder oren beschreven staat in de oude of poëtische Edda. In alle video's lees ik een peestroven voor uit een gedicht of uit meerdere gedichten en beziek je daar achtergrond, tekst en uitlees bij te ja. In deze 6e zullen we het over Freya. Freya. Behalve Odin is er net een naam die zo bekend is en zo volle associaties oproept als die van Freya, Froya in de IJslanden spraken. Haast altijd omschreven als godin van de leefde, maar nee, het is minder weer. Dat zie ik meer letten in het gedicht van Triem. Poer wie strietoor doet er wekker waard en zijn hammer miste. Hij luidt zo'n zijn but, skorde wild het hier, jord haar zo'n taaste in het roen. Zo klonken de woorden die het vast hij spruts. Harkje Loki naar wat ik zees, wat nimmen wet, nee op ierde, nog in de hemel, de aze zijn hammer is steln. Ja tegen naar de heerlijke hoven van Freya, en zo klonken de vaste woorden die de spruts. Lien sto, Freya, mij die een fiere hemd, om te zien dat ik mijn hammer vinden kan? Freya zei, ik joeg het tij, al wie het van goud. Ik lien de tij, al wie het van zilver. Freya leent haar fjerrekleed uit aan Loki, die daarmee naar het reuzenland vlucht, naar oren vrouwen om verlengende macht en kracht te vinden. De typische acties van een sjamaan. Freya, Froya, is een wane, een vruchtbaarheidsgodin, die we in de Edda vooral kennen leren als een godin van hekserij, cheder, van initiatie, van deeën, werkbetten en stalverrooien. In de menselijke maatschappij is zij het prototype van de heegbenne heidenske vrouw, maar eigen bezit dat ze zelf bestuurt. Om te zijn Rob van haar Rutgier op een gegeven moment werd haar naam tenai gebruikt als een titel voor alle vrouwen met bezit en invloed. Huisfroja, zij die het bezit had, een pleets. In de menselijke maatschappij is zij ook het prototype van de sjeneres, maar de sterf, een priesteresse en een hoedster van heilige geheimen. In de Edda verschijnt ze voor het eerst als Gulveig in de profetie. Als een vulva die het cheder bedroot en het oren leert, die het weet hoe ze de deel winst. Correct als Odin kiest Freya de helte van de deren op het slagveld. Hij de maalje, zij de vrouwje. Sterker, Odin had de geheimen van libben en deer, van werkbetten en onsterlijkes van Freya leerd. Zat zij de eerste wulve, de eerste heks, de eerste shamane wie, werd Odin, troch haar kennis, de eerste shamaan, de oershamaan, de dichter en de oorlogsgod. En over hem, Odin, de alfa, zal de volgende video weer.